Zeg je iets over Marokkanen, de islam of andere niet-westerse allochtonen, dan roepen mensen meteen dat je generaliseert en discrimineert. Ze zijn niet allemaal zo, schreeuwen ze dan. Met dat soort mensen kan je geen fatsoenlijk gesprek voeren, ze zijn niet voor reden vatbaar. Agressie op basis van oerdriften en een emotionele onderbuik. Ik leg uit waarom dat gedrag idioot is. In de Sahara tussen de kamelen zat Ali Baba met zijn te spelen. Op een avond in de kroeg ging het over de actualiteit. Mensen hebben gehoord over verschrikkelijke misbruikzaken en willen allemaal even wat stoom afblazen. Iedereen heeft een mening en wil graag dat dat gehoord wordt. Op een gegeven moment lopen de emoties wat op en roept een vrouw: alle mannen zijn varkens. Nou, hoewel ik een man ben, voelde ik me totaal niet aangesproken. Uit de context kon ik opmaken dat ze niet alle mannen bedoelde. Als je al een tijd lang over pedofielen spreekt, is het logisch dat er met mannen pedofiele mannen wordt bedoeld. Een kwestie van logisch nadenken en begrijpend interpreteren. Maar zelfs als zij wel alle mannen bedoelde en misschien zelfs wat specifieker wordt, bijvoorbeeld door te zeggen dat alle Nederlandse mannen varkens zijn, of zelfs dat alle blanke mannen varkens zijn, dan is er nog steeds niks aan de hand. Het betreft een persoonlijke mening die voor de rest voor niemand consequenties heeft. Waar het om gaat en wat het belangrijkste is dat er juist wordt gesproken over de misdaad en hoe je dat kan oplossen. Gezamenlijk afstand nemen van de misdadigers en praten over wat je met die pedofielen wil gaan doen. Nou, hoe anders gaat het als je het hebt over criminele Marokkanen? Al zegt Wilders al 11 jaar lang dat hij het heeft over criminele Marokkanen, dan nog zijn er veel domkoppen die roepen dat hij alle Marokkanen bedoelt. Ze bewijzen daarmee dat ze de Nederlandse taal helemaal niet begrijpen en dat ze niet eens snappen wat context is. Opvallend, want allochtonen roepen vaak dat ze Nederlanders zijn, juist omdat ze de Nederlandse taal zouden beheersen. Blijkbaar niet dus. Letterlijk alles wordt letterlijk genomen. Ze horen het woord varken en denken verder niet meer na. De andere woorden zien ze niet meer. Ze denken meteen dat er alle Marokkanen worden bedoeld en dat het ook op hen slaat. Ze voelen zich om een of andere reden aangesproken. En waarom eigenlijk? Als je geen crimineel of in het andere voorbeeld een pedofiel bent, dan hoef je je toch ook niet aangesproken te voelen. Maar het allerbelangrijkste is nog dat ze bezig zijn om te voorkomen dat wij over criminele Marokkanen kunnen spreken. Dat wij kunnen spreken over oplossingen. Dat wij kunnen debatteren over wat er moet gebeuren. Alles wat zij doen, en dat moeten mensen heel goed beseffen, alles wat zij zeggen, gaat erom dat je niet over die criminelen mag spreken. En dat is best wel raar. Want als je zelf geen crimineel bent, heb je daar geen belang bij. Ik denk dat mensen die het verschil niet willen snappen tussen criminele Marokkanen en gewone Marokkanen zelf criminelen zijn. Op internet barst het van de onderzoeken waaruit blijkt dat die cultuurverrijkers helemaal geen verrijking zijn voor ons land. Marokkanen komen in 55% van de gevallen in aanraking met de politie. Tot 80% van de moslims verwerpen onze democratische rechtsstaat. Dat zijn cijfers die er niet om liegen. En het gaat niet om het precieze percentage. Het kan 50% zijn, 60%, 70% of 80%. Maar waar het om gaat is dat het een meerderheid is. Een groot probleem voor de samenleving waar een oplossing voor moet komen. Fatsoenlijke mensen zouden samen met ons strijden tegen de criminelen. Ze zullen in discussie gaan over wat je met die criminelen kan doen en wat er moet gebeuren als er toch iets verkeerd gaat. Maar wat zij aan het doen zijn, is alleen maar de cijfers verdraaien. Percentages letterlijk nemen, anderen uitmaken voor racisten. En het is heel raar om te zien dat die mensen die zeggen dat ze aan dezelfde kant staan, zeggen dat ze aan de goede kant staan, zeggen dat zij de goede zijn, de good mensen, de superieuren en de anderen die zijn maar racisten, terwijl zij alleen maar bezig zijn om dat criminele tuig te verdedigen. Zij zorgen ervoor dat wij niet kunnen ingrijpen tegen die criminelen. En dat doe je alleen maar als je gewoon medeplichtig bent. En elke keer als ik weer iemand hoor zeggen, ze zijn niet allemaal zo, lach ik ze daarom keihard uit. Het zijn die mensen die de criminelen aan het verdedigen zijn. En dan zeg ik, die mensen, die goede mensen, ja, die zijn wel allemaal zo.